de openbare zitting van het Centraal Hoofdstembureau, welk staat onder voorzitterschap van Etienne Merkus. De presentaties van de verkiezingsuitslag van 25 mei 2020 werd gehouden in Sanabudaya en dat in aanwezigheid van vertegenwoordigers van de verschillende politieke partijen als ook de media. Hoe men te werk is gegaan? Nou, de kiesdistricten, de uitslagen werden één voor één bekendgemaakt. Er zijn er ook vanuit kiezers, want die mogelijkheid werd toen geboden om ook dan hun bezwaren in te dienen. Hier heeft u een overzicht van de landelijke verdeling van de zetels in de Nationale Assemblée. ABOP, die heeft er totaal 8. De BEP, die heeft er 2. NDP, die heeft er 16. De NPS 3. De PL 2. VHP 20 en dat brengt ons op 51 DNA-zetels. Voor de districtindeling kunt u nog even gauw nakijken, maar dat is net ook al gepresenteerd. Hier hebben we het landelijk overzicht van de uitgebrachte stemmen. A20 4501, ABOP 24.956, BEP 6.835, DA 91 659, DNW 70, DOE 2375, HVB 7423, NDP 65.862, NPS 32.394, PALO 820, PL 16.623, PRO 1.593, SDU 254, SPA 922, STRE 700, VHP 108.378, tot slot de VVD 349. Dat maakt dat we landelijk totaal hebben 274.714 stemmen. Na deze voordracht wat betreft DNA gaat het CAS nu over tot de ondertekening van het procesverbaal aangaande de DNA-verplichtingen. U vergunt ons een paar minuten dat wij dat kunnen in orde maken.
Laat iedereen... Ja? Als het betreft het DNA, we hebben straks nog een ronde met RR. Als het een algemeen bezwaar is, denk ik van dat we ook, voordat we de vergadering afsluiten, dat daar dan een mogelijkheid zou bestaan. Maar als u behoefte heeft om uw bezwaar nu uit te spreken, meneer Van der Zan. Ik toch ook een bezwaar hier. Ik heb ook een bezwaar aan in te brengen en wil het nu doen. Mensen? Leden, even aanhouden met meneer Van der Zan, die wil een bezwaar inbrengen. Ja, gaat u gang. En in het bijzonder voor de pers wil ik benadrukken dat ik hier niet aanwezig ben als directeur van het kabinet van de president. Ik ben hier aanwezig als kiezer en in die hoedanigheid ga ik een bezwaar inbrengen. Ingevolge artikel 132 lid 6 van de kiesregeling wens ik bezwaar in te brengen als kiezer, omdat de verkiezingen voor wat betreft de stemming in strijd is gehandeld met artikel 89 van de kiesregeling. Artikel 89 van de kiesregeling geeft de duur van de stemming aan, begint van 7 uur en eindigt om 19 uur des namiddags. Door de autoriteiten is in strijd met deze bepaling gehandeld door de tijd mondeling middels een mededeling van het onafhankelijk kiesbureau te verruimen naar 9 uur. Bovendien geeft artikel 109 aan hoe het probleem moet worden opgelost tijdens de stemming als de tijd verstreken is. Niet zoals door het onafhankelijk kiesbureau ten onrechte gebruik is gemaakt van artikel 2 lid 4 sub b van de kiesregeling. Voor de goede orde wil ik het volgende stellen. Voor uw uitslag heeft dit bezwaar geen enkele gevolgen. Maar het onafhankelijk kiesbureau kan niet tot een bindende verklaring overgaan voordat deze omissie is opgelost. En dat moet alsnog bij een bestuursbesluit plaatsvinden. Als het niet gebeurt, hou ik mij het recht om een kort geding aan te spannen tegen de verkiezingsautoriteiten. Ik dank u voor uw aandacht. Ik heb het op schrift. Ik zal het aanbieden bij de secretaris. Ja, komt u hier, er is een microfoon. Aan het Centraal Hoofdstembureau. Geachte voorzitter. Op grond van artikel 132 lid 6 van de kiesregeling brengt de Partij voor Recht en Ontwikkeling bezwaren in tegen de uitslag van de verkiezingen gehouden op 25 mei 2020. Verkiezingen zijn een vitaal onderdeel van een werkbare democratie en het verkiezingsproces dient daarom eerlijk en transparant te zijn, zodat elke kiezer die op de kiezerslijst voorkomt in alle vrijheid met gegarandeerde geheimhouding zijn of haar stem kan uitbrengen. Democratie vereist permanente waakzaamheid, niet alleen van de verkiezingsautoriteiten, maar ook van de media, van maatschappelijke organisaties en van alle burgers. Wij moeten samen waken voor vrije, geheime, eerlijke en transparante verkiezingen. In verband met het afgelopen verkiezingsproces worden door de Partij voor Recht en Ontwikkeling de navolgende kanttekeningen, CQ-opmerkingen geplaatst. 1. Er is geen sprake geweest van eenduidigheid met betrekking tot de orde in het stembureau. De PRO heeft opgemerkt dat in tenminste 1 stembureau, dat is Salem School te Coroni, zich tegen gegeven instructies in wel vertegenwoordigers van politieke organisaties bevonden.
2. Diverse politieke partijen hebben geen respect getoond voor het verkiezingsproces door burgers en kiezers gunsten en geschenken aan te bieden met de bedoeling het stemgedrag te beïnvloeden. De PRO beschikt over videomateriaal waaruit het navolgende blijkt. In het openbaar wordt de coronie in aanwezigheid van sympathisanten van een politieke organisatie door een hunner een bromfiets geschonken aan een burger in coronie. Dit alles in het kader van propagandaactiviteiten met enkel het doel om het stemgedrag van de kiezer te beïnvloeden. Politieke organisaties hebben er niet voor geschroomd om letterlijk met geld te strooien, met name vanuit een vliegende helikopter waar het pro-hoofdbestuurslid Joni Nipte ooggetuige van is geweest. Voornoemd lid heeft met ledenogen moeten aanzien hoe jongeren in bomen en op daken klommen in de hoop een briefje van 50 SRD te kunnen bemachtigen. Deze verwerpelijke handelingen zijn allen gepleegd in het kader van politieke propaganda met het doel om het stemgedrag van kiezers te beïnvloeden. Tenminste 2 RR-kandidaten in coronie van de PRO hebben schriftelijk of mondeling bekend dat zij door een andere politieke organisatie zijn benaderd met het verzoek om gunsten en of geschenken te accepteren, welke verleiding ze helaas vanwege de instabiele sociaal-maatschappelijke omstandigheid waaronder zij verkeren niet konden weerstaan en zich inderdaad hebben laten omkopen. Een kandidaat heeft aangegeven hout te hebben ontvangen voor het aanleggen van een vloer voor haar woning. Een ander heeft aangegeven een bedrag van 1200 te hebben ontvangen, waar zij tevens verplicht was een vlag te plaatsen van die politieke organisatie in haar tuin, met welk verzoek zij akkoord is gegaan. Op vrijdag 15 mei 2020 heeft er een propaganda-activiteit plaatsgevonden in coronie, waarbij een bekende artiest, te weten Jackson Bly, aanwezig was voor de muzikale omlijsting van het geheel. Bij die gelegenheid heeft een der coördinatoren van een politieke organisatie via de microfoon en ieder die in nood zat opgeroepen om zich te melden bij hen, waarbij ervoor gezorgd zou worden dat die personen zouden worden voorzien van het nodige. Deze toezegging is ook waargemaakt en hebben vele kiezers gelden en of giften ontvangen met de bedoeling om hun stemgedrag te beïnvloeden. Een voorzitter van een politieke organisatie heeft er niet voor geschroomd om via een Facebook-videobericht zijn voornemen om met een koffer naar coronie te zullen afreizen kenbaar gemaakt aan met name de jongeren van dit district. Dit tevens in het kader van politieke propaganda. Op de dag der verkiezingen heeft een der hoogstemmbureausleden van de PRO, te weten mevrouw Joni Nipte, opgemerkt dat er rond de middag tussen 5 en 6, kort voor sluitingstijd van de stemming, een helikopter is geland op het vliegveld, bekend als vliegveld Chonaloy, tegenover de Tatacolin school, omgeving Letitia Friesde voetbalveld. Ondergetekende was daar persoonlijk aanwezig. Opmerkzaam was dat tientallen kiezers zich in die omgeving hadden verzameld. Het liep daarna zo storm op de stembureaus van kiezers die op het laatste moment nog hun stem wilden uitbrengen. De kiezers hadden allen hetzelfde verhaal, als zouden zij betaling hebben ontvangen voor het uitbrengen van hun stem op een bepaalde politieke organisatie. Opgemerkt dient te worden dat ook na dat tijdstip van 6 uur de meeste kiezers zich in verband met de stemming hebben aangemeld op het stembureau te Sumberejo en OS Totnes, waardoor de stemming op het stembureau Sumberejo heeft geduurd tot 9 uur 's avonds en de stemming op OS Totnes heeft geduurd tot 10 uur 's avonds. Deze informatie kan nagetrokken worden bij de voorzitter van de stembureaus, als ook bij diverse getuigen die dit hebben aanschouwd. De vraag moet terecht worden gesteld waarom in een district met een betrekkelijk klein kiezersaantal de meeste kiezers pas tussen 6 uur en 10 uur hun stem hebben uitgebracht. De partij heeft bewijsmateriaal en of getuigen en stelt zij die desgevraagd ter beschikking. De Partij voor Recht en Ontwikkeling komt tot de conclusie dat diverse politieke organisaties zich tijdens het verkiezingsproces niet hebben laten leiden door principes van integriteit en eerlijkheid en tekent zij dan ook bezwaar aan tegen de uitslag van de verkiezingen, meer in het bijzonder voor wat betreft het kiesdistrict Coronie.
Ik moet even erbij zeggen dat van deze bezwaren geen kenbaarheid is gegeven in Coroni op het Hoogstembureau vanwege het feit dat de pro geen schriftelijke uitnodiging heeft ontvangen voor de uitslag met betrekking tot het Hoogstembureau in Coroni. Mag ik u dank zeggen voor uw aandacht? En niet het schriftelijk. Loopt u nog niet weg, alsjeblieft. Ja. U dient een bezwaar in hier als zijnde de politieke organisatie PRO. Dat klopt. Het is zaak dat tijdens deze zitting bezwaren ingediend worden door de kiezer in de zaal aanwezig. Dat is conform artikel 132 lid 6. Geloof ik. En daar u als politieke organisatie dit indient, denk ik dat hier niet de plaats is waar u uw bezwaar zou moeten indienen. Bij deze rectificeer ik dan mijn bezwaar. Ik zal het aanpassen en ik zal dan als kiezer, mede als kiezer, het bezwaar indienen. Op dezelfde gronden. U kunt mij niet zeggen dat u mede als kiezer, de wet is uitdrukkelijk en die zegt een kiezer in de zaal aanwezig. Nou, dan zal dus als kiezer het bezwaar worden ingediend. Oké. Wij gaan wel door met onze vergadering. En als u het voor het einde van de vergadering kan hebben ingediend, zullen we dat medenemen. Is het niet ingediend, dan valt het in elk geval buiten deze scope. Het wordt ingediend. Dank je wel. Alsjeblieft. Leden CS, wij gaan dan door met het ondertekenen. Oh ja, dat is natuurlijk een hele goede. Eenmaal we met bezwaren bezig zijn, zijn er uit andere hoofden nog bezwaren van kiezers in de zaal aanwezig. Geen? Dank u wel. Ik vraag dan even wat geduld dat we ons stuk wat betreft DNA kunnen afronden. Dank u wel voor uw geduld. Wij gaan dan vervolgen met de uitslagen van de resorten. We zien in kieskring 1 Paramaribo, we gaan naar de resort Blauwgrond. Daar zijn er 17 RR-zetels. De VAP heeft alle 17. Resort Munden. Daar zijn er ook 17 RR-zetels. De VAP heeft alle 17 resortzetels van in Munden. Resort Centrum, aantal RR 17. De NDP heeft alle 17 zetels. Resort Beekhuizen, daar zijn er ook 17 RR zetels. De NDP heeft daar alle 17. Resort Rainfield, 17 RR-zetels en de VAP heeft alle 17 resort-zetels. Resort Latour, daar zijn er ook 17 RR-zetels, waarvan ABOP heeft 14
En de NDP heeft er 3. Resort Livorno, 13 RR-zetels. En de VHP heeft alle 13. Resort Bondbuiten, 17 RR-zetels. En de ABOP heeft alle 17. Resort Tamenga, aantal RR-zetels 17 en de VHP heeft alle 17. Resort Flora, ook 17 RR-zetels en de NDP heeft alle 17. Resort Weg naar Zee, aantal zetels ook 17, aantal zetels ook 17 en de VHP heeft ook alle 17. En dan hebben we Resort Welgelegen, 17 RR-zetels en de VHP heeft alle 17. Voor de DR-zetels in kieskring 1 Paramaribo hebben we 21 zetels ter beschikking. De NDP heeft er 6, ABOP 3 en de VHP 12, totaal 21 DR-zetels voor Paramaribo. En dat was het voor Paramaribo kieskring 1, de RR en DR zetels. Voor het district Wanica op resortraadsniveau. In het resort Houttuin waren er 17 zetels en alle zetels zijn gegaan naar de politieke organisatie VHP. Voor het resort De Nieuwe Grond waren er ook 17 zetels en allen zijn gegaan naar de VHP. Voor het resort Lelydorp waren er ook 17 zetels, waar allemaal ook zijn gegaan naar de VHP. Bij het resort Quata, aantal van 17 zetels, allen naar de VHP. Het resort Domburg, aantal zetels 13, alle zetels naar de VHP. Voor het resort Saramaka Polder waren er 15 zetels, waarbij alle 15 zetels zijn gegaan naar de VHP. Voor het resort Kwarasan waren er 17 zetels, waar ook alle zetels zijn gegaan naar de VHP. Op basis van deze resultaten komen wij op de volgende verdeling voor de districtsraad in het district Wanica. Alle zetels gaan, alle 21 zetels gaan naar de VHP, kiesdistrict 3 Ikeri. Aantal zetels 11, allemaal voor VHP. Resort Nieuw Ikeri, aantal zetels 17, allemaal voor VHP. Resort Oostelijke Polders, alle RR-leden voor VHP. Resort Wageningen,
Aantal zetels 11. Allemaal voor NDP. Resort Westelijke Polders. Aantal zetels 13. Allemaal voor de VHP. Naar aanleiding hiervan is dit het districtsraad, de districtsraad in kiesdistrict 3 Mikeri. Coroni. In het resort Johanna Maria, 7 zetels. 6 zijn gegaan naar de NDP en 1 naar de NPS. Totnes, 9 zetels. Allemaal naar de NDP. Resort Welgelegen, 7 zetels. 6 naar de NDP, 1 naar de NPS. De kiesdistrict Saramaka. Het CAS stelt vast dat de volgende kandidaten gekozen zijn in de volgende resorten. We beginnen met het resort Calcutta. Aantal maximale zetels behalen is 9. Hier heeft de NDP, aan de NDP zijn 5 zetels toegekend en aan de VHP 4. Resort Tijgerkreeg, aantal zetels 11, allen toegekend aan de VHP. Resort Groningen, aantal zetels 11. Hiervan zijn 3 zetels toegekend aan de NDP en 8 zetels aan de VHP. Resort Kampong Baru, maximaal aantal zetels 11, allen toegekend aan de VHP. Het resort Wayamboe, aantal maximale zetels gehaald 9, allen toegekend aan de VHP. Het resort Yarikaba, aantal zetels 13, allen toegekend aan de VHP. Dan bewijzen 6 resorten. Er zijn 6 verkiezingen gehouden voor de verschillende resorten. Partijen hebben elk resort aparte kandidaatlijst ingediend. De uitslag is als volgt. Nieuw Amsterdam heeft 13 zetels en allemaal zijn gegaan naar de VHP. Resort Bakkie heeft 7 zetels, waarvan 3 naar de NDP, 4 naar de VHP. Resort Meerzorg heeft 17 zetels, allemaal naar de VHP. Resort Alkmaar, 13 zetels, allemaal naar de VHP. Resort Camarillo, 13 zetels, allemaal naar de VHP. Resort Margaretha, 7 zetels, waarvan 2 naar de VHP, 4 naar de PL, 1 naar de NDP. De districtsraad heeft 11 zetels te verdelen. Daarvan is er 1 naar de PL, dat is een loting, staat de EOV als de NDP, en 10 naar de VHP. Net als kiesdistrict 6 komen wijnen, telt kiesdistrict 7, maar wijnen ook 6 resorten. Albina, Mungo Tapu, Mungo, Patamaka, Manhati en Galibi.
Ook hier gaan we naar hoe de resortzetels verdeeld zijn geworden. We beginnen met het resort Albina. Resort Albina telt 13 resortraadzetels. De resultaten hier zijn als volgt. 15 RR-zetels zijn voor de ABOP, 11 RR-zetels zijn voor de ABOP, en 2 voor de NDP, in totaal 13. Het resort Galibi telt 7 zetels. Alle 7 zetels zijn naar de NDP gegaan. Het resort Mungo Tapu telt ook 7 zetels. Hier zijn de 7 zetels gegaan naar de ABOP. Het resort Wanhati telt ook 7 zetels. Ook hier zijn de resortraadzetels gegaan naar de ABOP. Het resort Mungo telt 15 zetels. En alle 15 zetels van het resort Mungo zijn gegaan naar de ABOP. Het resort Patamaka, 7 resortraadzetels, alle 7 zetels naar de ABOP. Op basis van het aantal gekozen resortraadzetels zijn de districtsraadzetels toegewezen. En hierbij zijn 8 districtsraadzetels gegaan naar de ABOP en 1 naar de NDP. Is district 8 para, dames en heren. In het resort Noord, het totaal aantal zetels 13, zijn allemaal toebedeeld aan de NDP. In het resort Oost is het totaal aantal zetels 15, waarvan alles zijn gegaan naar de NDP. In het resort Zuid, aantal zetels is 13 in totaal en alle zijn gegaan naar de NDP. In het resort Carolina, met 7 zetels in totaal, zijn 5 zetels toebedeeld aan de NDP en 2 aan de politieke organisatie ABOP. In het resort Bigipoika, met een totaal van 7 zetels, zijn alle toebedeeld aan de NDP. Ik hou u voor de districtsraad in het district Para op basis van dat resultaat. 9 zetels in totaal in de districtsraad en deze 9 zetels zijn toebedeeld aan kandidaten van de NDP. Die zijn als volgt: Hanenberg Ronald Lloyd, Kwajani Lucien Delano, Tanka Joel Marf, Foster Inetia Jacoba, Sabayo Harold Albert, Fernandez Furious Herberts, Gambier Christian Henry, Arumio Sandra Esther en tot slot Bezwaren Cindy Lorraine. Kiesdistrict 9, Brokopondo. De resort Kwakugron, 7 zetels, waarvan allemaal zijn toebedeeld aan de ABOP. Resort Centrum, 11 zetels, waarvan de eerste is toegewezen aan de NDP en de rest aan de ABOP. Resort Bronsweg, ook 11 zetels, clean sweep voor de NDP in dit resort. Sarah Creek, 11 zetels, clean sweep voor de ABOP. Resort Marshall Creek zijn alle 9 zetels toebedeeld aan de NDP. Resort Krasse Creek, alle 11 richting de NDP. En op basis van die resultaten in de districtsraad is het CAS gekomen tot gekozen verklaring van de navolgende leden voor de districtsraad.
is daar een verdeling geworden tussen de ABOP en de NDP. Laatste kiesdistrict 10, Sipaliwini. Het resort Tapanahoni, 15 zetels, waarvan allen aan de ABOP zijn toebedeeld. Resort boven Suriname, 17 zetels, al deze zetels zijn ook toebedeeld aan de ABOP. Resort boven Saramaka, clean sweep voor de ABOP, 7 zetels. Resort boven Koppename, 7 zetels ook. Daar zien we een verdeling in zetels tussen de NDP en de ABOP. Resort Kabalebo, 11 zetels. Alle 11 zijn toebedeeld aan de NDP. Resort Kuruni, 9 zetels, ook alle naar de NDP. En op basis van deze resultaten is het CAS gekomen tot de bepaling van de navolgende kandidaten die daarvoor voor invulling in aanmerking komen. 11 zetels in de districtsraad. Zien we weer een verdeling tussen de ABOP en de NDP. Ik geef u een landelijk overzicht van de RR-zetels. De ABOP die heeft er 148. De NDP die heeft er 218. De NPS die heeft er 2. De PL die heeft er 4. En de VHP die heeft er 400. Dat maakt totaal 772 RR-zetels. Heb je die DR? We krijgen dan ook een landelijk overzicht van de DR-zetels. ABOP die heeft er 22. De NDP die heeft er 35. De NPS die heeft er 1. En de VHP die heeft er 60. Hiermee zijn we gekomen aan het einde van de uitslagenpresentatie. Nee, de inhoud komt op hetzelfde neer. Ik heb het al breedvoerig aangegeven. Het enige verschil is dat ik het nu in hoedanigheid van kiezer indien, de bezwaren indien. Maar die komen allemaal op hetzelfde neer. Alsjeblieft. Oké, dank je. Er was een ander bezwaar. De microfoon is hier. Goedemiddag, voorzitter. Misschien niet direct een bezwaar, maar ik heb een vraag. Omdat de orde van de vergadering niet eerder besproken was, heb ik rustig gewacht en de orde gevolgd bij de DNA-kandidaten. Er is gepresenteerd hier in Paramaribo op RR-niveau voor Resort Flora. En toen is aangegeven dat alle gekozen RR-kandidaten gegaan is naar de politieke organisatie NDP. Maar in het procesverbaal van hoofdstembureau is 1 toegewezen aan de VHP. Dus mijn vraag is, als we even het overzicht kunnen zien van RR Flora, of het werkelijk zo is en correspondeert met het procesverbaal van hoofdstembureau. Steve, kunnen we dat heel snel doen? Ja, hier ziet u dat alles toegewezen is naar de politieke organisatie NDP. Maar als we kijken naar het procesverbaal van het hoofdstembureau, welke gepubliceerd is, dan zien we dat op nummer 13, of de 13e kandidaat toegewezen was
aan het VHP. Wat ik in dit specifiek geval doe, ik neem dat bezwaar van u mee. Ja. Ik zou u vragen dan een aantekening te maken in het procesverbaal. Dat doen we sowieso. Dank u. We nemen dat mee. Ja. Oké, dank je. Heb je de naam en alles van die meneer? Dan gaan wij nu over tot het ondertekenen van ons procesverbaal met medeneming van deze aantekening.